Tijdens de opleiding Research Instrumentmaker leer je hoe je producten ontwerpt en maakt die technische problemen oplossen. Als Research Instrumentmaker ga je in gesprek met de opdrachtgever. Vaak is dat een niet-technisch persoon, bijvoorbeeld een chirurg. Aan jou de taak om de vraag van de chirurg te vertalen naar een technisch ontwerp. Je begint met een schets. Die werk je uit in een 3D-tekenprogramma. Daarna is het tijd een goed werkend testmodel te maken. Je moet zelf bedenken welk materiaal geschikt is en hoe je alles maakt en in elkaar zet. Als je klaar bent, test de chirurg het product. Het is belangrijk dat het product werkt. Hoe het eruit ziet, doet er minder toe. Tijdens je opleiding ga je 4 keer op stage. Daarna kun je aan het werk of doorstuderen. Check vistacollege.nl voor meer info en schrijf je in voor een doedag. Vista College ontwikkelt Limburgse krachten voor morgen.